Nou, je zag het al, helder komt een kleer en Chris Wassenaar stiet al te juichen. Zo bleef het er. Maar, kleer? Het ziet er nog net kleer uit. Nee, maar dat is me krijgt me wat vregen dat je zelf wel in het leven. Als je zag hoe het west het, dan weer dit een ruimte vol hakjes, maar nog een kreersplafond, zonder wanden die het isoleerd werden. De bouwkundige gedeelten die ben al aardig ongepakt. Het zal net meer zo worden als in het oude museum dat het vol medaillekosten komt, maar wij proberen daar een kar uit te maken en een selectie uit te maken. En nou ja, de tijd ik zijn rol spelen te laten in het soort medailles wat je in de ren van de jaren gewoon hebben. De kont van de Rutten uit, dan komt er een rondte met beziekers even zitten kennen. Nou, hier moet een balie komen, er moet een rondte komen met de mensen die jas eventjes ophangen kennen. En als we dan die kant uitzoeken, dan binnen dat de wanden werd al het goed aan ophangen worden zal, werd de apparatuur in inbouwd worden zal, want dat is een van de belangrijke zaken. Er moet apparatuur bij komen, het moet een museum worden, werd lood bij komt, werd mensen eens een keer wat aanwezen kennen. Daar staan we hier in hoeken wat activiteiten komen maken. Zo hebben we van doel om ongeveer op dit plak een touchtable del te zetten. Dat is een tafel waar je met de vinger doorheen strijken kan, zo'n soort televisiescherm. Dan kunnen mensen wat zien, dan kunnen ze filmpjes oproepen. Hier aan de achterkant, daar zullen iets wat komen wat er van een keertje wie. Alleen het punt is dat hij nog wat naar ontwikkelen worden moet. En ja, hoe zeker ben je ervan dat dit komt? Nou, dat hing het een beetje van de pecunia, van de financiën af. Ja, mooie PC-pad, maar het museum is nog net klaar voor de PC, of wel? Nee, maar wat net is kan komen. En deze PC-pad is een van de proto-attributen die we weer hebben. Wanneer het museum klaar komt, dan krijgen we misschien nog wel even over. Het hier klaar kennen, maar wij willen het heel mooi maken en we willen het heel modern maken. En dan is een PC-pad natuurlijk een schitterend attribuut. Zo'n ordehouw is een heel schitterend attribuut, maar er moet dynamiek in het nieuwe museum komen. Dan willen we een hoekje creëren wat in snelheden wordt, hoe een keerswond maken wordt, hoe een keersbal worden maakt. En als het om mij lijkt, zo'n misschien ik wil eens een keer beziekers zelfs beziekje maken om bijvoorbeeld een keersbal te maken. Dan kun je eens een keer ondervinden hoe je 22 gram hier in een lietstukje leer proppen kennen. Er komt geregeld wat bij ons binnen en soms hele bijzondere dingen. Zo hebben we de laatste weken meemaken dat mij aanbeen is dat er beeldjes in de omloop binnen. Beeldjes die we nog nooit eerder gezien hebben, maar die we wel zien hebben kennen. Daar zit een heel bijzonder verhaal bij. Ik was tipt door een bekende Fransitter en die hier in Drenthe wilde erachter komen dat er een man wie die twee beeldjes in die het verbonden houden met de PC. Die beeldjes die hier in 1969 meegenomen. Nou, meegenomen hem te eigenen. Hij wie mij een vriend hier als helper op de kermis en doe hier tijdens de prijsuitreiking hier de beeldjes met het tableautje daartussen, het wapen van de stad Frensje, van een telegraafstel. Die beeldjes had er vanaf 1969 on het nota altijd hand. Hij hier dat in een vlaagdien van studenticositeit. Elkaar een beetje opnaaien en het gevolg weer, nou ja, dat ze er afbrutsen binnen. Ik heb ze nou kregen, ze binnen ik te zien, alleen ik zeg het verkeerd, ik heb het beeld kregen, de beeldjes zelfs nog net. Daar moeten we nog eens eventjes zo nadenken hoe wij dit op een goede manier naar het Keersmuseum te brengen zullen. Want die man die wilde we vanaf? Hij wilde er weer vanaf. Om even op de beeldjes weer om te komen, het binnen beeldjes die op de telegraaf zitten. Het binnen twee godinnen, klassieke godinnen, vruchtbaarheidsgodinnen. En als je er naar zorgt, dan is het correct alsof ze een racket in de hand hebben. Maar waarschijnlijk is dat een weetier. En nou ja, die jou dus aan dat zij de vruchtbaarheid dragen. Maar die man wil we van die beeldjes al, die hier vroeging kregen of zo? Nou, zo zou je dat nemen kennen. De man die hier doet levensverdriet had, wist er mee te vertellen. En och ja, op zulke momenten dan doe je wel eens dingen die je net dwang moeten hebben. Hij vond het nou ik wel een aardig idee, dat ik via die tussenpersoon contact met hem gekregen heb, om deze beeldjes weer in het museum te krijgen. En ik moet er heel eerlijk bij zeggen, als je nou komende waasje op het zoekaloon komen, dan kun je ze gewoon aan de telegraaf zetten. Maar het idee met het verhaal erbij is krijgt wat voor ons Keersmuseum, want wij willen een Keersmuseum worden, een museum met een verhaal.